Hallo, welkom bij deze opgave. We hebben 4 beweringen. 2 daarvan zijn juist, 2 daarvan zijn onjuist. En jij moet zeggen wat is. Nou zie je dat 1 en 2 dat er eigenlijk hetzelfde wordt uitgerekend, maar ze geven een ander antwoord. Nou, a tot de tweede tot de derde. Dat wil zeggen a tot de tweede keer a tot de tweede keer a tot de tweede. En als het grondtal hetzelfde was, dan ging je die exponenten bij elkaar optellen. Dus het wordt a tot de zesde. Dus die is goed. En die is fout. Bij opgave 3 en 4 heb je eigenlijk ook dezelfde som. Daar staat een AB tot de vijfde. Dat wil zeggen AB keer AB keer AB keer AB keer AB. Nou, en tussen die AB staat eigenlijk ook steeds een keertje tussen. Dus ik heb 5 van die a'tjes, oftewel a tot de vijfde. Ik heb 5 van die b'tjes, oftewel b tot de vijfde. En dit is dus de goede. En die is fout. En dan zijn we klaar met deze opgave. Dat was hem. Goed oefenen. Succes!